Wenn mich was was gauen cocky, nur schon ich gehe zu mich geworden. So war dann kein mein Kind, ich hätte nach der schönen Urschen alles durch. Wenn mich Haus das ist kalt, ich habe gar gegeben. So mir stehen hier allein Süden. Dus wenn wir doch hin das Karschen gehen. So mir gal 4 Rad schieß können durch. Dus war 22 Rad war schön. Dus han ik gebouwd nog zijn maken als het doet. Dus je weet hem. Ga je eschen, ga bij eschen je hoor stiet het. Dan ga ik snakken zijn. Ga je eschen als je stui Holland. Ga je zeggen ze komen een nesje aan. Zo je hem gaan kar op Poland. Ach san het eerste wat me smeunjig. Zo geramertje ga je stui Holland. Wat bouwd nog was zo wat dun je gek moet. Så tror valgkirke var ikke utvidet dukker. Og samme køtsen tider hvor ikke fenken. Det kommer være så at jeg bor i det bære hen. Så når jeg ikke gjerne her, så smidt det med vannet det var i støy. Og så tar skjøt kunnigrinde. Har de ikke tyksen? Norsan, det var i hvilke vi ikke hakker. Det stakker man. Og så stønner. Han är killen nere var kalla i Moluk, har han nog näpa någons. Det är killen du var kalla i Mstadskal. Jag ser nu kring karam kalla, så är det inte alls tycker det. Har jag bara kan det vara hon. Och när jag säger till en kinsin, jag hoppas jag säger att han ska mias. Jag säger att han ska mias. Han har Epa sia pleno jag koloja sia miasen. Var som svenja skulle hinna alla ord. In Jalan plains is knochen, we go zeggen het kost op Loja. And my friend there. Now they're all ready to leave. The troops are on the move, going aboard somewhere in England, bound for somewhere in France. Nee, gezien je nou dat zich goeie zoals koot en dier als een goede reisje met van maar de hoofdstad heen. War experience. Colin Frangich, så gärna sär väl, jag känner inte någon att jag så kockar ett all. Alltså sär, var maskinen line äkna Frangich, så featured line äkna karameltiks. Avvikta luskun och sådär. Så jag som kunde med patrol sig nöjkis, vi mitt av med kutok. Och jag kunde inte mitt i hela så flaran så jag kunde inte. Sen är det så kockor vän, kan jag kockor gärna vän med vän med jeder. Så jag har att det så nu att det fånig var. Har du någon Frankrike från Gunje vill loska in karameltik. Jag sa här man kan ha karameltik kostar pengar verkligen. Hier teken hit var alltså en tålighet loska tressers. Hit en pille in terraka så jag tänkte vad kostar pille här nil. Ach jag står en nöjke var lite till sig att det hin har på morgon. Gatt var sin luska i hela hem svinga kanske kan kall mor så vi hade hel. Att all luska arste nöjke ju. Vad bättre mer sen när jag fighting för troll gatt tre söjke. Men jag lockade öra luska. Hon med sniper karamel till luska med la jall. Ska se jag att luska med la vad man hittar. Mitch charmed life. Coachy. If you want to live, go with Coachy. Have you got that? Vad med kritsen? Not berätta mig. Vad med la kritsen? Dönich mi hen. Gebjale, vad mycket vi med hokal. Gedöningarna och rens. Han är som kursarna hömmen och rens med region. Uniform och korset de kör med skall. Det har min fys fallat från lunnen och min fys. Jag känner in. När vi truga norsan har jag glömt det så norsan inte. Smörja skydda alla lunnen jag ska rasta snäher. Jag kunde rot bevaka den junigaram. Zij wel in undergrond.
ach bheit seolta trafla go cáin mo bhain seo haon agus cha é chud é sios mi. Ach go mar bheith mi dul gaine meach agus ha me cwtsin a bwch dyn i condom sga feich gael mwydwn iddo hannig I meach. Bycwyniam cybrach ydy station Golders Green am o lwnain. Hannig I meach ydy wch yn y talafyn. Y dŵrs na gadich mi. Weet ook een keer hachit een kirke, gereed ook een keer de gaai dat de goede zien naar weg. Zo, en ik het af, ik heb gemaakt centrality. Ze zijn, en dan zijn we vlekken jallig, hoe je stiefel, geen een dag hele dag zien. Maar ik stiefel ekelig, han ik in je vlekket. Det zijn een kilo, ze zijn, ik zijn oorlog naar zee zijn ik. Maar toen ze bij zo'n tarren, ja, ze moet die tarren. Ga ik mag graag mee weg naar Hospitalet. Aan de tunnel. Maar hoe kun je? Ja, ze moet zelf zitten. Hoe kan ik gewoon een stukje heen? Ik kan gewoon komen, zo staan we maar zo'n tarren. Ach, kun je hoe ze niet vallen? Ga dat in de tagerste. Ga dat zuiden. Kera maar toch naar dit. Dat was een komalische gulle. Och massa på den kommer la fiennes. Vad tror nog att ni vänner hålla på och hon väl. Ha. Han sin karat mor. Har de inte läge tas ni råt ni håller mig. Rekever gå. Halt. Ja. Har du som kan halt on the med såna bilden kan jag nog rota den. Statmis. Vad tankar jag steg an the hulle. Jag ser rummelan tullig. Ach vad säger det kartui. Even nou, waarom? Linjen med beul. Beul, ja, ik had toch dat dik, die had te boelen met dat kusjes is het een taramak. Och voor me gewoon regeren. En het, ik hoorde het al, maar ik heb me gezegd dat toen ik je veel je zuid en ik je van. Ik hoorde veel. For you was this in a Tommy the water's over. Sent you know. You could say that again. Can you had a fucking had over for 4.5 years. Iddo gael near read warning. Ha about all for half. En ik doe ze van dalf doen ik gal. Bjálum sa fatta vika hörst I det åkande talavin när vi hyr såna hen. Agus morsen hemme huded fire watching duties. But rutte var sen en minute kora I molo gewilding. Ska dus de met de fenskin ne pamelen agus no kunakin lusker. Såna searchlight så var och na blains. Ha, agus, det var mye tatt til Mikkel når jeg har først til det. Vi inn I fenken dameste. Det var kjennet gjerne. Det ikke ut til tehen. Det lykkert kollar. Før en lykken skal hun jakken ante. Agus. Og til små så kunne jeg gjøre det om til du. Men da skal vi pikke den sklikkene av min årsak. Så jeg har pikk så var kjent. Drúg am hen ag an námsin. Ach bheit muindir lúnain. Sánrichte me. Harrád dá siús an dá sa bí. Sna gönniche dúat dá a fechgin rúdaginnig éivin as a chulikár. Dá tíoch mérvalach. Ach nes a éilai ville. Harrásin léir súlin I dasklag leise mer a hannes at a media. Maar hij duwt het. Garou fechkin deva tachers nu daoit het. Zou weinchen je duw. Wat at en dingen ke kumagat sinna se gera met gas het hok met na venne plicht och inte det villig till Berlin le bombs och Hamburg na pasta nachkosen. Hatjenje iedereen Galas in Noorden. Ja, nou, het was zo.
fásach, ungasach, Rosien noch geneach. O tíach mar gydag fásach. Sa tent ik in môr an hennach, de goeie mechar van na bediesenach. En ik had noord aan mijn goorst agus, oes dat groot ook eens gewoon mech gaf harem, se goppe. Sant gaf harem woor, ga je mensen koot en dierken. Was niet heen pier, pikant pier en heen, was niet heen pier kerstgeleurs. Ach, over op het kroeg. Zeg geen zo wat in tasje. Kieder nog resources te spellig krunjach geweest, tuchtjem, de pijn der zijn. Hier een Polische kerel en Arabië, dat is stil. We hebben zelf gelauren, spellig. Just onspellig was in die weg. Ik kieder neer, ik heb eindig als spel, onbedocht. Ik leeg uit worden. Zo dat in je gaan niet gelaten. Ik zei dat kreeg het had aan de keramest. Zo dan was dat in die voor die maar sla heen en weg hoor. Ach nee, dan ik het tas in je lijn. Hoe gaat? Karolachen, zeg het. En ik eerst. Dus fijn krijgen tussen. En een Russen, ik heb zes stui, de tanken in tussen. Ze me in het verlaat, het winnen. Nou, heb je een jullie naar vlees niet. Dus wist je mij, nou zijn maar. Schijn je gewoon aan het deurtje terwijl je eerst. Kaas in Tolnest, Bavaria. Dan was in nou stand met jedig. We'll hold you as hostages. That'll be right. Home said how it's Hannes in Kopala pick. Just le heun dödja var sen nog stad sin kalan, stad de gers, stad de kerst. Alltså en kar pekka mediken nog stöj så fiskare de. Hur jag kurs just the square on hennes ströjne as. Smitsi min alla. Skucht kar mediken nog han gillat att det hålla. Ach. Als je dan hennig maar jeeg minuten, ik langer. Ik kon me heen tank voor Amerika nog een centraat. Hier, termee hier hallig die routier. Die slikommetjen, als hij naar heeft was het direct. Leven zeurt te meg. De zaal met mijn zussen, dinje, een kerst zekken je. Wat te lastig. En als je wat dan kon ik een woop. Daar wie Karus kooi plein heeft halaf. Vind ik weg in te goed, je dat. Ik kan nou dat met zo'n je aan mij dat. Ach, nog gewoon ben ik. Nog wacht nog wat. Oelijke 10 jaar goed te doen. Ten ik hier tot de meen, dat de meen, heb ik haar goed te doen. We hielden wat jij nog kan. Well, Galatians September the 3rd, 1939. De territorials van hen was in jouw 3, 4, 2, samen hier huga hier. Kijk in de master. Tot gaat hier in dat airport naar me vallig bik voeten bedacht. Ik had wel met zo'n je naar hij. Dus en ik bouw dat glijdstil weer de wacht. Dat je gewoon dag bij de cruise. En de huisje hadden zijn. Wat je een huisje gehoord als was je in een oor en ga je heen nog daar. Kan de ga je haar helften le korrechach kieu dunje. Han je as helften le korrechach kieu dunje. Als je kieu dunje wakken keer kieu dunje wakken aan een jonge ga je aan tasje. Gewoon ga je torach gewede vallen wat op die studios als een trainer. Rotie dat het die ecologaal. Han je dus een type gehoord is. Ga je niet dan een portzijde, dus een je weet. Dus was je aan de hand te zeggen, maar dat ga je aan niet uit. Dus han ik bouwt de moord Amerikaner. Les huiten zo goed kaal. Hou nog een vaste keer met gaan. Ik kent toen was wat je herwacht, want op de dag gezien die kon ik een moord dus goed had die
Agus na bu even was about dat te viakunje as rang ham se grosni gronchen. Hon var söjte nak ju nog dat ham se onje hu va king ju va dramach na medikaner. Ach ha kan var söjte en makinje. Hashin gane netvast morsa. Agus lanchen I'm wishing I second as history book with you. And the Monte Cassino as a netelt. Who was Shen Namaswanya Hook, Namahu, or soul in Hulutan Yellers, Joe Shen. Shen Calho Emaker Serin Plicht in Dieu, Gal Yachin Monte Cassino. Vashin Vamshinor from her in a battalion acting Vashin as the 4th Indian Division, who was Vamish attached in a Kutkas, who was chance Saite and was when you have a massive tool. On the Monte Cassino, Harwanach Skris had the Jachin 3 years at the Vashinyaun. Han Minister Marav, Han Hulshorter, Kutkas. Canadians, New Zealanders, Australians, Americans, British. Maravan hen sáðif kins na frá kænlektunni. Nátti við rútu sat hamar hann með bypassu. Rút hann korrigiane för jóni ministern lite hau. Med visst det som han är kanske grös en davlion en trin eller kanske noll jeden sen helt att jag mig för get ik mikro en corners vi sån norsen var kanske sjösko kom det så ma nes jag med tårar klintens som kanske kulden att klinta mig in att man cross McGlen Newton Hamilton snart sen när jag är här såna kan jag säga ma vad det tor ja nu trona blian igen. Even as nou blian van mij is nummer 1 aan de 4-5 had de hacker ure de sen het brei mij gaat ook kokker maar zijn anders man had doen is meun het kokker had de kant in hij dos jedi is man taget kal kwel sen maar zei maar hij schalten kwel je nu chop uit karst Sure da are ik naam zijn was hoor je zien premie in al jeden zo nog hoor je Irak in waar Saddam Hussein al zag Kuwait nog zijn han ik miskaki is van ik huis aan kan ik haken en wat is mijn inclusion kwel kon kale wat al daar de television van zijn of is hem nog een inclusion waar me aan zijn ik in de aim waar ik kan zijn wel als in de verre Chile gedaan han ruin kan dat alleen kunnen maken zijn agus was in koppel kon in vraag kele de raad aan carnish net han ik ben hij mag ik ra kvemin foniger kon ik heim kan ik agis gewoon ik mis hij kan er een in fall af dus ik nu heim kan hem kunnen television music ones John Major session artist parliament geen squad kunnen marines mag go mag hij daar is some kusko shop kan G marshed en ik heb me die zaken met z'n zien voor Aatje Roslopi verder te mij at ik hier gaat er Turkije Irak is van Amerika niet wat de heen runnen zo wat de anders zo'n schaken ja met z'n zien is de X-ray company was net wie anders kan hij lagen runs hij kan hem hier dat hij zien hier is dus schoolwans wat de landen gemaakt is jullie zien aan de zijn is fair puur kan hij weten er doen zo'n een wat voor toch een campje is aan het doen wat je hier maakt is een pianten is bij fair 2 jaar ik geen fair tentigen is tentigen school kan fair man straatje de hentigen aan de zijn ach kan je zijn job wagen aan zo job wagen fair is aan kamera daar dus het man kan de bufferzone ja nu ater naar Irakis nog eens heen is nog een ja nu Operation Safe Haven hebben we de route was in ja nu
cocw fan Norsan, agus y cocw an y diw. Chan y cael o cholas, ec i dar y cocw ddys y cocw eile. Hion, haron oed at, jan y tywlw tein as y talwf. Agus fa wan en stoch fat chwla tiwg. Ma fa wch ffortyn sgynnydd o asbio. Na byg, han y dyn sy'n rhoi bec antig ywclwydd. No, ha fi dwi awn. Ach, ha be ywcl, fa ffio yn ilan, chai yw hyn. Agus, sian, ma'n eich anna mit bom happy. Chai fa ffio yn yw sian an, agus haro corymach yn y tŵi. An doich ar y môr yn agyn i ddianw dys na dynia. Fi sy'n ia ffeic yn nas ddys, jys harwad ti'n ymach yn ystrad yn sgain bed tiligel fflwyr hyn o'r sgwlg yma sy'n rhaid cael mor sy'n om can du gwad tolid yn ffeic yn y sy'n oes fad gan dim achwad ffeg yn safed sy'n tymigol can ffog yn egr o biol o sy'n dweud fad rhaid mi o tolid sy'n fad yn ffeic yn y sy'n ac yn y feim charo sy'n iawn nid canach sy'n ydy fan a hierarchis y gianw rhyw mor sy'n ach chan un na hierarchis can fas yn fferi cogach y chawl oes nid y horsich na Kurds nid hannig na Kurds nid y hannig at nard yn eis atam agos mor sy'n stoch nid y han y sy'n stoch na chrod es on sabers yn gianw stoch ro ffisac di fel dolhagard meid ma heisig at nard yn is yn aramach y sy'n Wy'n hwynach gwaith caws gylor, mae'n hachad, gynnach sy'n siach hi at trap y sy'n. Ach, ik yn yw'n mae'n smwynach gymachodd gan y cwl cael fi edrych ianw nôr sy'n. Gymachodd gael bydd y golch o ffater i Baghdad, ys fiach yn ei cydest y Saddam Hussein, ys ond hedd y hyn edrych sio'n. Hwnnw mi eisiau yn y wa, mi ffalaf si os hi o'r hast dawr ammunition agus corner ac mi o'r rhaid dys i gan ei gat Hellsfire corner agus lawr i Rome agus lawr i siant hwnnw mi chai hyn ywys nefyr tidwch gan lachar si mynd gwm ar Rome ha bwrwft har o tît ac ywcl y fi orst sŵl mi greu sian y fawn toch rek in de woon hier. Wel aan mijn oor zijn is nooit uit. Is van zoals mijn vrienden om bij mijn hekking tankje aan mijn hand. Dan een henne. Is wel het jou toch jaren. 5 minuten kom maar rond. Han rood til jou. Is han je kale ging in haast. Kan man hoe misschien gaat er kreters was er al 2 år. Dan gaan we zien nog een milieu, een laar milieu, maar verk of herju. We hebben gezegd dat we gaan ze laar is gewoon hoog. Dat je het 2 år 2 år. Dus nee, geen met laarst. Har ook wel laar, har ook kaal, af bij laan Paul. Ne schelse bolle kachtuus van Paul of wel leven op bruin oorsan schalami. Dus kan ik haken die tilje koetjoch. Ach, na bi ökels moor dat je raam zo nooit heb er nog weer kaligen. Maar over dat kun je viaun. Schiem met je viaun is van tien roeijag. Maar moet ik nog Michael Moor van hoe is hij te viaun? Had hij in zijn tunjas. Nach 4 jaar in dat porja is aan de hele goedje.